Dag beste kijker en welkom bij deze 7e aflevering van onze serie Reizen met Paulus. Vorige aflevering waren we in Galatië, Klein-Azië. Vandaag steken we de zee over naar Filippi in het huidige Griekenland. Bij ons op deze reis nog steeds te gast professor Bieringer, professor Nieuwtestamentische exegese aan de Katholieke Universiteit Leuven. Professor Bieringer, Paulus reist van Azië, Galatië, Klein-Azië, Galatië, naar Griekenland, naar Filippi. En kan u ons iets vertellen over hoe hij die reis onderneemt? Wat drijft hem om die reis naar daar te ondernemen? Wat zegt Paulus daar zelf over? Paulus zegt daar zelf niets over. Dus het enige wat we daarover weten komt uit Handelingen. In hoofdstuk 16 gaat het daar over een visioen van een Macedoniër. Dus die hem uitnodigt in een droom om te komen. Ik lees even Handelingen 16, 8 en volgende. Ze reisden door Mysië en kwamen in Troas aan de kust. Dus Troas, Troje eigenlijk. Dat is dus aan de kust in het noorden van Klein-Azië. Daar had Paulus nachts een visioen. Er stond een Macedoniër voor hem, die hem smeekte: steek over naar Macedonië en kom ons te hulp. Na dit visioen zochten we terstond een gelegenheid om naar Macedonië te vertrekken, omdat we eruit opmaakten dat God ons geroepen had om hun de goede boodschap te brengen. Ja, dus het begint eigenlijk allemaal met een bijna nare droom van Paulus, kunnen we zeggen. Ja, inderdaad. Maar iets, dus Handelingen toont aan, dus Paulus heeft daarin echt de roep van God gezien om verder te gaan. Ja. Dus op die eerste reis was dus Paulus alleen in Klein-Azië. Nu, het is duidelijk dat op een bepaald moment moet het christendom de oversteek naar het huidige Griekenland, naar Macedonië, naar Achaïe gemaakt hebben. Of dat nu precies zo gebeurd is en of anderen al in Macedonië geweest zijn voor Paulus en zo verder, we weten dat niet. We weten dus niet in welke mate Paulus een instrumentele rol heeft gespeeld in het brengen van het christendom naar Macedonië, of dat Paulus eerder een soort van bezoek bracht aan christenen die hier al woonden. Dat weten we dus eigenlijk niet. Wel, daar zijn we niet 100% zeker, maar volgens de bronnen die we hebben, is het wel zo wordt het wel zo voorgesteld dat Paulus de eerste was die het gebracht heeft. Ja. En dan een beetje een element chercher la femme. Paulus komt daar in Macedonië een vrouw tegen, Lydia. Ze wordt expliciet bij naam genoemd en zelfs haar beroep wordt vermeld. Kan u aan de hand van de figuur van Lydia iets meer vertellen over de rol van vrouwen in die eerste christelijke gemeenschappen? Ja, opnieuw hier moeten we kijken dat we een verschil hebben tussen de voorstelling van zaken in Handelingen en in de Filippenzenbrief. Maar er zijn bepaalde overeenkomsten ook. Vreemd genoeg wordt Lydia door Paulus zelf niet vermeld. De meeste mensen zijn zich daar niet van bewust. Dus Lydia wordt alleen in hoofdstuk 16 van Handelingen vermeld. Dat is een beetje vreemd. Ik zou dat aan Paulus graag vragen hoe het komt dat hij Lydia niet vermeldt. Hij vermeldt wel andere vrouwen, daar zullen we straks over hebben. Maar wat gebeurt er nu eigenlijk? Paulus komt in Filippi aan. Een van de eerste steden in Macedonië waar hij op bezoek gaat. Filippi, een Romeinse kolonie. Dus waar veel Romeinse veteranen eigenlijk gehuisvest zijn. En normaal stelt Handelingen het altijd zo voor. Wat doet Paulus? Hij gaat eerst naar de synagoge. Maar hier is er blijkbaar geen synagoge. Omdat in Handelingen 16:13 lezen we: op de Sabbat gingen we de poort uit naar de rivier, waar, dachten wij, de gebedsplaats was. Wij gingen daar zitten en spraken de vrouwen toe die daar samengekomen waren. Dus er is geen duidelijke boodschap over waar is de synagoge. Ja. Ze gaan buiten de poort naar de rivier. Waarschijnlijk het zou kunnen dat de Joden daar gehuisvest waren. En zij verwachten, dus dat is de logica van de manier waarop de dingen toen georganiseerd waren, dat daar een gebedsplaats was. En ze ontmoeten vrouwen. En onder hen was dan één vrouw en dat was Lydia. En ze was een godvrezende vrouw uit de stad Thyatira. Dus eigenlijk Thyatira is in Klein-Azië. Dus iemand die
dus in Macedonië niet thuis is, maar die Ja. uit Thyatira is. En die in purper deed. Dus u had gezegd, haar beroep wordt vermeld, dat is inderdaad haar beroep. En dan staat er nog, de Heer opende haar hart, zodat ze in de ban raakte van Paulus' woorden. En toen ze zich met haar huisgenoten had laten dopen, nodigde ze ons uit. Als u mij beschouwt als iemand die in de Heer gelooft, neem dan ook uw intrek bij mij. En ze drong er bij ons sterk op aan. Dus dat is de achtergrond van wat u gezegd heeft. Nu, wat zegt Paulus zelf over vrouwen in Filippi? In de Filippenzenbrief staat er in hoofdstuk 4, dus in vers 2... Euodia en Syntyche verzoek ik beiden, wees eensgezind in de Heer. Dus 2 vrouwen worden hier vermeld, niet Lydia, maar Euodia en Syntyche. En aan hen vraagt hij om eensgezind te zijn in de Heer. U vraagt zich af of zij ruzie hadden. En dan zegt hij, ja, ook u, mijn trouwe kameraad, wordt het vertaald in de Willibrord-vertaling. Syzyge is het Griekse woord, het wordt soms ook gezien als een naam. Vraag ik, wees deze vrouwen behulpzaam. En dan komt het hier iets zeer belangrijk. Dus deze vrouwen, Euodia en Syntyche, die mij hebben bijgestaan in de strijd. Want zij hebben samen met mij gestreden voor het evangelie. Ja. Samen met Clemens en mijn overige medewerkers, van wie wij de namen in het boek des levens zien. Ja. Dus dit bevestigt nog eens wat we in de laatste uitzending gezegd hebben. Paulus is geen cavalier-cel. Hij werkt niet alleen. Er is een grote groep van mensen hier wie hij vermeldt en ook herkent hun bijdrage. Dus ze hebben bijgestaan in de strijd, ook vrouwen, in de verkondiging van het evangelie. Tegelijk is het wel opvallend dat er eigenlijk 2 versies bestaan over dezelfde feiten, namelijk dat we in Handelingen zien dat Lydia eigenlijk een zeer prominente rol toebedeeld krijgt, terwijl Paulus in zijn Filippenzenbrief andere figuren op de voorgrond zet, eigenlijk, naar voren schuift. Hoewel hij natuurlijk niet uitsluit. Hij zegt, ja, er zijn andere medewerkers geweest die in het boek des levens opgeschreven staan. Dus hij sluit wat natuurlijk niet uitsluit dat Lydia daar dan bij die groep thuis hoort. Inderdaad. En Handelingen concentreert zich meer op de gastvrijheid van Lydia. Ja. Terwijl Paulus zich meer concentreert over de samenwerking in de verkondiging van het evangelie. En dus over die verkondiging, we zien daar Paulus die verkondigt aan de rivier in Filippi. Toen ik die passage herlas in de voorbereiding van ons gesprek, deed het mij onmiddellijk denken aan het gesprek van Jezus met de Samaritaanse aan de bron. Kan u daar iets over zeggen, over de dikwijls opvallende gelijkenis tussen handelingen en bepaalde passages in het evangelie? Wat dat daar juist gebeurt? Ja, dat vind ik een zeer belangrijke observatie. Dus Handelingen gebruikt dus soms motieven om de uitbreiding, de verspreiding van het vroege christendom in parallel te brengen met het leven van Jezus. We zullen dat ook zien als we spreken over Korinthe. En het zou dus kunnen dat hier dergelijke parallellen ook aanwezig zijn. Ook al specifiek bij de Samaritaanse ben ik misschien eerder iets aarzelend, omdat de traditie van de Samaritaanse kennen we alleen in het Johannesevangelie. Mm-hmm. Terwijl we hier dus Lucas aan het woord horen. Anderzijds weten we ook dat Lucas en het Johannesevangelie nauwer met elkaar verbonden zijn dan de andere evangelies. Mm-hmm. Dus die sluiten toch ergens nog nauw met elkaar aan. Maar anderzijds denk ik, dus vrouwen aan een rivier, aan een bron, vrouwen dus aan ergens een plaats waar water is, dat is een heel bekend, ook in het Oude Testament, een heel bekend motief. Ja. Dus het hoeft niet noodzakelijk een rechtstreekse band te hebben, maar dat zijn wel motieven die in die tijd zeer bekend zijn. Ja, en die het verhaal natuurlijk ook een zekere structuur meegeven. En ook, ja, zoals u aangaf, die ook natuurlijk het verhaal van de eerste christelijke gemeenschappen doen inkantelen eigenlijk in het verhaal van Jezus zelf en de manier hoe hij is rondgetrokken. Inderdaad, die parallelie tussen het leven van Jezus en het leven van de vroege christelijke gemeente is natuurlijk een theologisch concept van Lucas. Ja. Dank u wel, professor. Zo, dit was het voor onze aflevering over Paulus in Filippi. We zijn dus intussen in Griekenland beland, samen met Paulus. En vandaar zullen we verder trekken naar Thessalonica. Daarvoor zal u de volgende aflevering moeten aanklikken. Graag zien we u daarvoor terug.